dichter als man is waar vrouwen van dromen. Hij bekoort je volkomen met zijn pinterigheid. Een dichter als man is waarnaar je moet streven. Want hij maakt van je leven een betoverend feest. Een dichter in het algemeen is mij iets te zwaarmoedig. En hij leidt te overvloedig. En Huygens in het bijzonder lijkt me ijdel en zelfzuchtig. En een beetje te godvruchtig. Een dichter wil applaus en complimentjes en waardering. Je hoort bij zijn ensenering. Je bent een figurant, een requisiet, een meubelstuk. Die dient voor zijn geluk. Hij heeft een dubieuze reputatie. Die geen garantie biedt voor een relatie. Ik val niet op kunstenaars. Ik val niet op dichters. Het zijn van die piekeraars. Geef mij maar wat lichters. Goeie genade, Tesselschade. Met Huygens als man bloeien al je potente en latente talenten tot één kleurrijk boeket. Met Huygens als man kun je praten en schrijven. En de liefde bedrijven na het avondgebed. Vondel. Dichter is een mannetje dat indruk maakt met woorden. En dat mensen kan vermoorden. Heer Vondel, u bent net zoals de dichters die ik schetste. Ik wist niet dat ik u kwetste. Ik wil een man die luistert, die me uitdaagt en me bijstaat. En geheel en al voor mij gaat. Zijn jongenshart bevat geen muffe duffe inkt, maar bloed. Omdat hij leeft en doet. Als dichter zou ik Huygens prefereren. Kies ik als vrouw, zou ik hem niet selecteren. Stop die tirade, Tesselschade. Ik val niet op kunstenaars, ik val niet op dichters.